De zomerse single, die staat klaar. De clip is klaar. En die vakantie dan? Gaat dat er nog worden? Ja, uiteraard gaan we nog lekker op vakantie. Ik heb heel de familie weten te overtuigen dat we naar de camping gaan, want daar ben ik zo'n fan van. Nee. Ja, ik ga nog wel proberen om wat te plannen. Maar ja, ik zit ook met de paarden en met de dingen, dus voor mij is het altijd een beetje moeilijk. Maar lekker een terrasje pakken of iets op een vrije avond in Nederland met mooi weer vind ik ook lekker. Ik hoor net dat je 3 weken op gaat passen op de paarden. En als je er klaar bent met oppassen, waar ga jij dan heen? Ja, dat hoorde ik ook net. Dat is geheel nieuw voor mij. Maar jullie als showflitsen, jullie maken wel wat los hoor. Begrijp ik. Nee, ik ga dit jaar, ik ga het najaar op vakantie. In september denk ik. En de zomer gaan we gewoon door hoor. Hij past de paarden, dan kan hij even een weekje rust, pas ik op de paarden. En Mulder gaat gewoon door. We hebben een nieuwe single uit. Nou, dan moet je promoten, moet je van alles weer doen. Nou, sorry, maar dan hebben we geen tijd voor vakantie. Dus gewoon eigenlijk keihard bikkelen. Ja, het is zo hard werken. Maar absoluut niet vervelend. Nee, absoluut niet vervelend.